Wat we zien is dat de economie van Aruba heel sterk in de lift zit. En dat is natuurlijk vooral het gevolg van het aantrekkende toerisme. Als we kijken naar de economische ramingen van het IMF, dan ramen zij voor dit jaar een groei van 8% nominale groei en voor volgend jaar een groei van 3%. Dus dan komt dat weer in een wat normaler vaarwater. En je ziet dat het verblijfstoerisme eigenlijk helemaal hersteld is ten opzichte van de pre-COVID-periode. Maar dat betekent ook dat de inkomsten uit het toerisme inmiddels ook ruimschoots op hoog niveau liggen. Maar dat wordt natuurlijk ook deels gedreven door de prijsontwikkeling die daarachter zit, want we hebben ook te maken met een stevige inflatie. Maar we zien ook dat er risico's op de loer liggen. En daar willen we ook heel nadrukkelijk voor waarschuwen. En dat hebben we vanochtend in ons gesprek bij de Raad van Ministers ook gedaan. Door de hoge rentelasten verdampt een deel van het overschot wat gepresenteerd is. Daar ga ik zo nog wat nader op in. Maar je ziet ook dat inflatie en de geopolitieke onzekerheden in de wereld natuurlijk ook voor een hoop ongewisheid leiden. En nou ja, die bloeiende economie kan zomaar toch weer omslaan en dan zit je weer in een hele andere setting. Ik zoom wat nader in op de begroting voor 2024. Die hebben wij onlangs van de minister van Financiën ontvangen, keurig binnen de gestelde deadlines. Dus daar is een verbeterslag gerealiseerd. Maar ook de inhoud van de begroting ziet er eigenlijk goed uit. De begroting zoals gepresenteerd omvat een overschot ook boven de 1% overschotsnorm BBP die eigenlijk als regel wordt gehanteerd hier voor Aruba. Er zit meerjarig nog meer perspectief in en dat is denk ik positief. Kijk nu wat nader naar de zorg en de sociale zekerheid. Dat is eigenlijk een terugkerend onderwerp in onze advisering. En wat je ziet is dat ook het financiële beeld bij de sociale fondsen gewijzigd is. Want ook daar zie je de doorwerking van de groeiende economie in extra inkomsten die worden gegenereerd in die fondsen. Dus de tekorten die eerder eigenlijk waren geraamd, die zijn nu omgeslagen in overschotten bij zowel de Sociale Verzekeringsbank als ook bij de Algemene Ziektekostenverzekering. En de raming daar nu is dat daar overschotten in de orde van grootte van 130 miljoen gerealiseerd kunnen gaan worden. Kom ik bij de belastingen. Aruba heeft dit jaar een aantal wijzigingen in het fiscale stelsel doorgevoerd, waaronder grondslagverbredende maatregelen en ook de introductie van de BBO aan de grens, de belastingomzet aan de grens. Goede stappen, maar wij denken dat er nog meer kan, met name in de sfeer van verdere grondslagverbredende maatregelen. Denk dan bijvoorbeeld aan de royalties bij de hotels, maar ook de belastingen op fooien, wat we ook al eerder hebben voorgesteld. En niet zozeer omdat we dat nou zo graag willen, maar omdat dat ook leidt tot een rechtvaardige verdeling van de lasten. En daarnaast denken we dat het ook nodig blijft om verder te werken aan een versimpeling van het belastingstelsel met een introductie van een btw-systematiek. Dat zou veel robuuster zijn en dat helpt ook om de compliance verder te vergroten. Dus de manier waarop ook echt navolging wordt gegeven aan belastingaanslagen die worden gedaan. En ook belastingaanslagen die misschien nu nog niet worden opgelegd, dat die ook naar die sectoren ook opgelegd gaan worden. En daar is onze inschatting, is best nog veel laaghangend fruit en zijn de mogelijkheden om de belastinginkomsten verder te verhogen heel nadrukkelijk aanwezig. Ik kom tot een afronding. Zoals ik zei, de economische situatie ziet er goed uit voor het land. Er is een begroting met ruimte boven de norm, dat is gewoon positief. Maar wij roepen ook heel nadrukkelijk op, gebruik nu deze positieve setting op dit moment om die hervormingen echt te gaan doorvoeren en te zorgen dat zowel de economie verder wordt verstevigd als ook de overheidsfinanciën. En dan is natuurlijk het verlagen van die overheidsschuld die nog steeds met die 83% op een ontzettend hoog niveau ligt, echt een eerste belangrijke prioriteit. En dat geeft ook de mogelijkheid om meer te investeren en daarmee ook dan vervolgens weer de economie te bevorderen. Dus hervormingen zijn noodzakelijk en ook die hervormingen zoals die al zijn genoemd in het landspakket.